Live Smoke, Ja. MK8. Dat is eigenlijk een rookpot voor op de zee. Oh, die gaat ook de zee in. Tenminste, daar gaat water in. Die waar de water in. Waarschijnlijk een kanaal of zo. Ja. 3 minuten, hè? 3 minuten gegarandeerd. Oranje rook. Nou, je hebt ook te maken met datums. Ze worden vaker in de uitverkoop gedaan, maar dan is de datum bijna verlopen. Maar dat wil niks zeggen dat de kwaliteit minder is of zo, hoor.